is your treasure. Ooh. Go with the blood on you. You taste better. De volgende is van mij, oké? Okay? Ik heb nog maar 1 euro. Ja, waar kom? 1 euro. Dank je. Ik zie dat je zo op zich gekomen. Wat doe jij hier? Ik ga mee. Wat dacht je nu? Bom. Dan gaan we weg. Dat wordt hier nog wel een feestje, precies. We willen mee iets drinken. Oh. Allee, Simon, je stinkt naar alcohol, man. Zo, Frank, maar dan heb ik die van haar. Put mud on your feet. You're still splendor. Ik had hier heel de tijd zo zingen. Seize your treasure. Nee, zelfs zo'n grote kerel kan niet zo goed tegen een drank. Niet tegen zoveel. Nee, ja, oh ja, ho. Dat is nog niet zo simpel, hè. Zie je. Heeft hij weer een foto van zijn lul gesnapchat? Och, zwijg, Simon. Manneke, is rustig, hè. Goedemorgen. Hi, is hij wakker? Goedemorgen, Tom. Goed geslapen? Ja, Simon. Geeft die mensen iets te drinken? Ja. Babs? Hallo. Luister, ik weet niet goed wat er gisteren allemaal gebeurd is. Wat het de bedoeling is. Maar ik moet subiet gaan spelen. We zijn onderweg. Ja, dat is nog een half uur rijden ongeveer. Dat is heel vriendelijk, mevrouw, maar... Oh, zeg maar Babs, hè. Ja, Babs. Ik rij normaal zelf. Ja, maar nee, dat is geen moeite. Simon heeft u toch alles verteld? Ik weet het niet meer goed. Ik heb nogal veel gedronken gisteren. Ja. Ik heb nogal veel op, hè. Maar maak u geen zorgen. We zijn er al bijna. Oké. Bedankt. Jij zei bedankt, Tom. Muziek is de blikopener van de ziel. En muziek en liedjes... Dus een keer stoppen. Allee. Babs, kun je stoppen, alsjeblieft? Oh,
Dat was het laatste, denk ik. Wat een idee is dat ook om iemand melk te geven. Hier. Bedankt. Zo van met u. Oei. En zijn jullie een koppel dan? Simon was mijn lief niet, nee. Ik was lief van Matt. Van wie? Van Matt. Matt? Wiens urne dat jij hebt ondergekotst. Ik denk dat jij een sms hebt van een nieflief. Ik denk dat jij goed genoeg weet dat je een nieflief hebt. Ik vind dat trouwens super schoon van u dat jij dat doet voor ons. Jamon. Wat dan? Dat jij dat lied gaat zingen en alleen, Matt had dat zo gewild, denk ik ook. Tanteke! Kunnen we vertrekken? Alles is proper. We kunnen vertrekken, in principe. Ah. Hadden jullie het over het liedje? Ik vind het zo fijn hè, dat je dat wilt doen. Voor ons en voor onze Matt. Ik weet er eigenlijk niks van. Welk liedje? Simon? Ja, oké, hij moest eigenlijk naar een festival. Jij kon mij toch brengen, of niet? Tanteke. Allee, tanteke. Gast, gewoon een liedje spelen, dat kost toch geen moeite, kom. Ik moet gewoon optreden, dus. Enfin, gast. Jij wordt zijn een held. Die was zot van u. Die is zijn leven veranderd, besefte jij dat wel? Ik kende al uw nummers van buiten. Moet niet lang duren. Gewoon even een liedje zingen. Ja, sorry, ik kan dat echt niet maken. Ik wil desnoods wel dat nummer daar aan hem opdragen, maar... Ah. Top. Dat is top. Nee, dat is echt goed. Dat is echt goed. Op een festival. Met allemaal wildvreemden die niks met die gast te maken hebben gehad. Simon. Nee, dat is goed. Merci. Genereuze mensen, ja. Merci. Tante? Tante, wie zei je aan het bellen? Dat is chicken, dat is chicken. Wat moet je niet doen? Er is bloed, er is pijn, er is een ongeluk, Simon. Ja, een accident, ja, maar het ziet er veel... Het ziet er veel erger uit dan dat is. Hé, hey, niks aan de hand. Niks aan de hand. Het is in orde. We moeten wel mee. Simon, geef die sleutels hier. Geef die sleutels hier! Oh, ze zitten nog op de auto, zeker. Tanteke! Tanteke! Ik moet dit doen. Kijk, Tom, wat dat we gaan doen, hè, is we gaan een klein omwegje maken. En daarna brengen we u
Naar het festival. Goed. Je gaat alleen maar een klein beetje later zijn. Godverdomme, Sherlock. Kijk, Tom, dit is wat er gaat gebeuren. We gaan ons hier een schoon plekje zoeken. En we gaan een schoon woordje zeggen voor onze mat. En jij gaat uw liedje zingen, oké? Kijk, het is een moeilijk jaar geweest voor ons. Een heel moeilijk jaar en Simon zie ik amper nog en die denkt dat hij de schuld is van wat er met Matt gebeurd is en Charlotte die heeft al iemand anders. Maar misschien... Misschien is het de laatste keer dat we hier allemaal nog samen kunnen zijn. Dus hoe sneller dat jij je liedje zingt, hoe sneller dat we afscheid kunnen nemen en hoe sneller dat jij naar je festival kunt gaan.
Mat. We zijn er geraakt. Uiteindelijk. Ja, ik kan mij geen betere plek inbeelden om afscheid te nemen van u. Ik heb u hier gezien. Mat, en mijn zoetke, we zijn hier zoals Simon gezegd heeft geraakt. En de waterlelies staan er zo schoon en de klimbalken zijn rood. Maar ik wil u ook graag zeggen dat ik u mis en dat ik u doodgraag heb gezien. Slaap zacht. Hé! Hey. Af! Zet uw motor af! We zijn mee bezig! Stop! Jesus Christ, gast, hoor je niet goed of wat? Hé! Hey. Ça va là? Hé, hey, calme-toi, hein? Quelle espèce de connard là! Dat is slecht, kom. Espèce de connard, là. Ik wil pakken nog een plan deus. Ah, shit. Ça va? Ça va, doe je ooit eens achteruit? Oh, Simon. Ça va, jongen. Ouais, dégage. Ja, als we het volgend jaar nog eens willen proberen, zie jij het dan zitten? Merci. Je t'ai trouvé.
te perdre. Jamais tu as été si près de moi qu'en me quittant. Retour, aller-retour, retour, aller-retour.